In een kleurrijke wereld gaapt een eindeloze kloof. Deze ooit zo harmonieuze wereld raakt steeds meer verdeeld door twee tegenstrijdige ideeën. Deze groepen zijn al generaties lang in conflict, leven elk in hun eigen bubbel, allebei ervan overtuigd dat ze de enige ware waarheid bezitten en vastbesloten om hun waarheid te verdedigen tegenover de ander. De bewoners van deze wereld zijn verdeeld en leven in constante rivaliteit. Ze geloven in de superioriteit van hun eigen wereldbeeld en beschuldigen elkaar voortdurend van het verspreiden van nepnieuws en onderdrukken van de waarheid. In deze haatvolle en arrogante wereld is er op één plek pure liefde te vinden. Dit zijn de tieners Marianne en Youssef. Hun ouders leren dat hun wereldbeeld de enige juiste is en dat de tegenpartij enkel leugens verspreidt. Marianne en Youssef zijn allebei nieuwsgierig en nemen niets voor waarheid aan. Dus gaan ze tegelijkertijd op ontdekkingstocht naar de kloof, naar die andere verboden wereld. Als ze elkaar zien, door het onkruid dat hun werelden van elkaar scheidt, worden ze direct smoorverliefd. Marianne komt uit de rode wereld. Deze wereld ontstond uit kunstenaars en activisten die streden tegen ongelijkheid. Zelfontplooiing is hun hoogste goed, maar ze worden radicaler. Op een gegeven moment verboden ze alle godsdiensten en tradities. Wetenschap en vooruitgang is het motto van dit land. Hoe gekker je eruit ziet, hoe beter. Dankzij hun technologie zijn ze halve robots geworden. Kinderen krijgen, dus een gezin stichten, is niet toegestaan. En de gedachtepolitie, die ieders gedachte kan lezen, houdt dit streng in de gaten. Youssef komt uit de blauwe wereld. In deze gestructureerde wereld lijkt bijna alles en iedereen hetzelfde. Orde en regelmaat zijn dan ook hun motto. Hier wonen vooral boeren, jagers en handwerkers. Ze zien zichzelf als bewakers van de traditie en vinden gezag en gehoorzaamheid erg belangrijk. In deze wereld bepaalt je geslacht je levensloop. Mannen werken, vrouwen doen het huishouden. Ze geven hun kinderen thuis onderwijs. Tot ze 12 zijn, dan volgen ze het pad van vader of moeder. Een inwoner van de blauwe wereld voelt zich heel erg vrij, maar de meeste boeken en kennis zijn verboden. De tiener Marianne raakt zwanger. Haar zwangerschap is een groot probleem, want kinderen krijgen, maar zeker ook haar relatie met Youssef is verboden. Youssef kan het kind ook niet meenemen, want op seks buiten het huwelijk staan strenge straffen. Dus besluiten ze maandenlang in het onkruid van de verboden grens te bivakeren. Dan wordt liefdesbaby Joshua geboren. Met pijn in hun hart laten ze hun baby achter en besluiten ze elkaar daarna voorgoed vaarwel te zeggen. Baby Joshua wordt al snel gezien door de uil die sinds de scheiding van de twee werelden heerst over de grens en de afgrond. Hij is de beschermer van de diepe wijsheden die verloren zijn gegaan. De uil pakt de baby, voert hem diep de afgrond in en voedt daar Joshua op tot een intelligente jongen. Al die tijd verbood de uil Joshua één ding: kijken in de gouden spiegel die de kloof scheidde van de bovenwereld. Als Joshua 18 is, overwint hij zijn angst en besluit hij de verboden spiegel te onderzoeken. Zodra hij in de spiegel kijkt, klinkt er een harde stem die zegt: Ik reflecteer de echte waarheid. Waarna het glas verandert in een ontelbaar aantal kleuren en patronen. Onmiddellijk komt de uil aanvliegen. Joshua verwacht dat hij woedend is. Maar nee, hij is dolgelukkig en zegt: Jouw moedige nieuwsgierigheid is de redding voor de mensheid. Joshua begrijpt er niks van. Hou je aan me vast, ik zal je iets laten zien. Zegt de uil en samen vliegen ze kilometers de lucht in. Vanaf deze nieuwe hoogte zien ze de wereld in al zijn prachtige diversiteit. Dit is de echte wereld, Joshua, hier kom jij vandaan. Maar je ouders moesten jou en hun liefde voor elkaar laten gaan omdat ze uit de twee tegenstrijdige werelden komen. Maar ik zie alleen maar één wereld. Dat zie je goed.
Maar de mensen beneden zien alleen maar de kloof waarin jij opgroeide. Ze denken dat de kloof en hun perspectief de enige waarheid is. Maar volgens de gouden spiegel bezit alleen deze de waarheid. Dat klopt, Joshua. Denk goed na wat ik je gezegd en getoond heb en na wat je in de spiegel gezien hebt. Joshua denkt na. Ik begin het te begrijpen. De echte waarheid ligt niet vast in één van de twee perspectieven. Er is geen vaste waarheid, alleen een diversiteit van perspectieven. De wereld is niet zwart-wit, maar vol nuances en complexiteit. De waarheid is een samenspel van verschillende perspectieven, ervaringen en realiteiten en de bereidheid om de ander te begrijpen en om samen te werken. De uil is trots op Joshua en zegt dan: Toch bestaat er wel één algemene waarheid, namelijk liefde. Joshua, omdat jij de moed en nieuwsgierigheid had om in de spiegel te kijken, ben jij voorbestemd om deze liefdevolle boodschap door te geven aan de mensen hier beneden en om hen te redden uit hun haatvolle wereld. In de daaropvolgende jaren is Joshua een begaafde spreker. In beide werelden heeft de populaire influencer veel fans. Oordeel niet, anders word je zelf veroordeeld. Heb je vijanden lief, doe goed aan wie jullie haten. Doe met anderen zoals je wilt dat ze met jou doen. Wie de eerste wilt zijn, moet de dienaar van allen zijn. Laat degene onder jullie die zonder zonde is, de eerste zijn die een steen werpt. Iedereen die zichzelf verhoogt zal vernederd worden. Slaat iemand u op uw rechterwang? Keer hem dan ook de andere wang toe. Zijn boodschap van liefde en begrip wordt steeds populairder. Maar tegelijkertijd groeit ook de haat onder de mensen uit beide werelden die hun eigen waarheid en de status quo niet willen opgeven. Deze mensen worden steeds extremistischer. Op een gegeven moment zijn ze zo wanhopig dat beide extremistische kampen het onmogelijke gaan doen. Ze gaan samenwerken om Joshua uit te schakelen. Op een avond is Joshua aan het dineren met zijn 12 beste vrienden. Maar dan wordt de deur opengetrapt door een groep soldaten. Joshua wordt gearresteerd en afgevoerd. Zijn vrienden vluchten huilend weg terwijl ze snel hun data verwijderen. Alleen vriend Jules blijft achter. Een soldaat geeft hem wat bitcoins als vergoeding voor zijn verraad. Joshua wordt overgebracht naar een speciaal voor hem gebouwde rechtbank en gevangenis op de grens van onkruid tussen beide werelden. Omdat hij op de grens is, wordt hij de ene keer fysiek en de andere keer virtueel gemarteld. Als de rechtszaak begint, is een jury aanwezig van mensen uit beide werelden. In het publiek zit maar één vriend van Joshua, en ook zijn troosteloze moeder Marianne. Zij zijn de enigen die achtergebleven zijn voor Joshua. In de tijd dat hij gevangen zat en gemarteld werd, maakte propaganda in de beide werelden overuren. Deze propaganda maakte op een overtuigende manier van Joshua's boodschap een duivels verhaal van landverraad. Joshua wordt voorgeleid, hoort de beschuldigingen en een debat begint tussen hem, de rechters en jury uit beide werelden. Boze menigtes die via een live-verbinding meekijken, schreeuwen buiten om Joshua's executie en dat hij stopt met zijn relativerende boodschap. Jury, wat is de uitspraak? Schuldig. Daarbij veroordeel ik Joshua tot een levenslang technologieverbod. Nee. De doodstraf. Maar de doodstraf bestaat al eeuwen niet meer? Goed, deze rechtszaak is al bizar genoeg. Welke doodstraf willen jullie dan? Gedwongen biologische assimilatie of kruisiging? Nee. De ergste dood. Goed, geef hem de ergst mogelijke straf. Ik was mijn handen in onschuld. Mag ik wat heilig water uit Mars? Op
de dag van de executie moet Joshua in de blauwe wereld zijn kruis ophalen en deze dragen tijdens een lijdensweg van vele uren over de grens naar de rode wereld. Daar wacht hem na een pijnlijke kruisiging in de blauwe wereld gedwongen biologische assimilatie. Door middel van nanotechnologie zullen ze Joshua laten oplossen in het universum, het collectieve bewustzijn. Omdat zijn haters zo in hun eigen waarheid geloven, beseffen ze niet dat ze hiermee hun eigen graf graven. Tijdens Joshua's lijdensweg blijven moeder Marianne en beste vriend Juan continu aan zijn zij. Ze beloven zijn boodschap te zullen verspreiden. Als Joshua gekruisigd wordt, zijn ze kapot van verdriet. Maar als Joshua's halfdode lichaam biologisch geassimileerd wordt, zien ze iets opmerkelijks. Joshua's gemoed verandert, hij lacht continu en hij straalt continu een pure liefde uit die de hele kamer vult. Een paar seconden later is de executie uitgevoerd, een pure en liefdevolle ziel is heengegaan. Tegelijkertijd verduistert de hemel en barsten er wolken open. Een krachtige lichtstraal omhult Joshua's dode lichaam en een grote bliksem verwoest het gebouw, de rechtbank en de in onkruid gehulde grens van beide werelden. Deze chaos duurt 2 dagen. Maar na de tweede nacht, op de derde dag, komt voor het eerst de zon op. Er lijkt iets drastisch veranderd te zijn. Mensen uit de rode en blauwe wereld zoeken elkaar op. Daar waar ooit de grens was, daar bevindt zich een gouden spiegel. Omdat Joshua's bewustzijn nu iedereen bereikt heeft, verliezen ze hun vastgeroeste ideeën en realiseren ze zich dat alleen liefde en begrip de waarheid is. Zelfs de extremisten die Joshua vervolgden, veranderen van perspectief, zodra ook zij in de spiegel van de waarheid kijken. Vind jij dit een leuke video? Abonneer je dan nu op mijn kanaal.